Hier bij mensen iets op het optekenen. Wat wordt dit? Dit wordt een bord dat daarbij komt te staan, zodat mensen ook weten dat ze mee kunnen gaan doen. Wat zit er op het bord? Even zien. Hoe hou je een zacht... Erop. Hoe Vraag. hou je een zacht hart in een harde wereld? Hoe houd je een zacht hart in een harde wereld? Wauw. Poëtisch, hè? Ja, die is wel even... Ja, ik wil even nadenken, ja. Jongen. Je wordt vragen gesteld, ja. Daar moet je echt even nadenken, hè? Ja, zeker. Ja, ik denk dat je gewoon inleven bloot mat in de oren meesken. Ja, dat vind ik wel een goeie. Empathie, ja. Ja, empathie, ja. Ik wel. Ja, dat vind ik wel een goeie. Ja. Ego houden voor het meisje. En net iedereen bedoelt per se verkeerd. Kan er soms misschien verkeerd uitkomen, maar probeer toch in te leven waar het meisje misschien een bepaald gedrag vertonen. Ja, nou, ik ben het er wel mee eens. Ja, als ik... Maar beantwoorden, volgende vraag. Ja, nee, het is echt de vraag van deze dag. Dan moeten jullie morgen weer komen. Oké, nou ja, dat weet ik al net, maar dan zullen we dan verder, ja? Oké, hey, succes. Geweldig.